Welkom bij de tweede aflevering van Vaals, verrassend, veelzijdig, veelkleurig. En in deze aflevering gaan we het hebben over alle evenementen die in Vaals plaatsvinden. En zo is er op de eerste zondag van juli altijd deze Ulemarkt. Wat vindt u van de Ulemarkt? Nou, het is hartstikke gezellig, ja. En ben al vaker hier geweest? Nee, het is voor mij de eerste keer. Maar ik kom zeer zeker terug. Ja, het is me heel goed bevallen. Ja, dat is gewoon een grote gebeurtenis eigenlijk, hè, ieder jaar weer. En is het goed geweest voor u vandaag? Ja, hartstikke goed. Gezellig, lekker druk, leuk muziekje, het was echt leuk. En het weer werkt natuurlijk ook mee. Het weer was fantastisch, ja. Kon niet beter. De eerste keer dat u hier op de markt? Ja, de eerste keer dat ik hier ben, ja. En volgend jaar? Volgend jaar komen we terug. Ja, schön bunt. Doch, schön. Und was ist so besonder an Vaals? Vals ist sehr gemütlich. Ist nicht zu groß, nicht zu klein. Ist der richtige Ort eigentlich. Gemütlich zum Spazieren, zum Wohnen, doch schön. Nou, was mijn eerste Ulemarkt. Wat ik had gehoord van heel veel mensen dat het ontzettend druk moest zijn. Is het ook geweest. Alleen denk ik dat de warmte ietsjes minder had moeten zijn. Dan was het nog drukker geweest. Ja, heel gezellig hè. We hadden het weer mee hè. En de mensen mee, want die hebben allemaal goede zin dan hè. En wat maakt Vaals nou bijzonder? Ja, Vaals is gewoon bijzonder. Het ligt heel mooi hè. De Ulemarkt is 30 jaar geleden ontstaan. Deze grote markt, waar ongeveer 20.000 bezoekers op afkomen, biedt naast eten en drinken veel folklore en oude ambachten. In de kerkdorpen Veilen en Lemiers worden in de lente- en zomermaanden de Koelmarkt en de Antiekmarkt georganiseerd. Dit zijn ook twee markten waar op de kraampjes van alles te koop aangeboden wordt en waar je in braderiesfeer kunt genieten van een lekkere braadworst en gezellige terrasjes met live muziek. Ook kan het gebeuren dat u diverse muziek- en harmonieverenigingen tegenkomt, die de straten van Vaals en zijn kerkdorpen opluisteren. Dit gebeurt onder andere tijdens het traditionele koningsvogelschieten. Wie van beeldende kunst, muziek of literatuur houdt, moet zeker in de maand juli naar Vaals komen. Want dan staat hier alles in teken van de kunst. Deze kunst is te bewonderen tijdens enkele evenementen die de belangrijkste en voor onze streek unieke elementen combineert. Culturele erfgoederen, volkscultuur, natuur, kunst- en muziekuitingen, religie en het Bourgondische leven. De welbekende en goed bezochte kunstmarkt, de culinaire kunstwandeling en diverse andere kunstactiviteiten voor onder andere de jeugd zijn activiteiten die iedere kunstliefhebber niet mag missen. Sinds de zomer van 2004 is Vaals een evenement rijker. Vols Tropical. En de naam zegt het al, het is een zomercarnaval in Zuid-Amerikaanse sfeer. Vols Tropical wordt elke laatste zaterdag van de maand juli gehouden. Om in de sfeer van een echt zomercarnaval te komen, is daarom dan ook kosten nog moeite gespaard om er een grandioos feest van te maken. Op een aangelegd strand kunt u onder de palmbomen genieten van live muziek, een salsa-clinic, dansshows, een limbo- en vuurspuwshow en natuurlijk heerlijke cocktails. Ik hoop dat u een goed beeld heeft gekregen over Vaals. Hoe verrassend, veelzijdig en veelkleurig het is. Ik bedank u voor het kijken en graag tot Vaals. Wat vindt u van Vaals? Zo.